Oh shit. Hey, schiet op! Oh! Ah, ze is dood! Wat is up mensen? En welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag is het weer tijd voor jullie favoriete serie. Zap Detective. En voor degenen die nieuw zijn, dit is een serie op dit kanaal, Han 2. Dus ik raad jullie sterk aan de vorige afleveringen eerst te checken. Dat kan hier zo. Of was het hier? Ik weet het nog steeds niet. En voor degenen die deze serie nou leuk vinden, abonneer dan ook gelijk op dit kanaal. Want ja, waarom niet? Maar goed, voordat we gaan beginnen aan deze aflevering, even weer een kleine recap van vorige keer. Vincent had een of andere rare stalker die hem vast had gebonden op haar bed. Marije en Sarah werden ondertussen aangevallen door drones. En Gio wordt bedreigd met de dood. Dus ja, vanaf daar gaan we weer verder. Orange in en let's go. Oké, daar gaan we weer. Aflevering 6, Killer Drones. Hallo, is er iemand? Oh, we zijn bij Nick en de jager guy. Oh, hij was eng, hè? Oh shit, met zijn gun daar. Right. Hé, hey, hij heeft Nick vastgebonden. Zitten. Hier zo. Je ontbijt, je lunch en je avondeten. Ah, kijk hoe aardig onze guy is. Hij wil gewoon dat Nick gaat afvallen. En daarom eet hij hem zo weinig eten. Oh, wat een schat is het toch ook. Ik heb me eer vergist, man. Je bent zo aardig. Maar niet deus. Wat is precies de bedoeling? Dat je het op gaat eten. Nee, van dit. Hoe lang ga je me hier nog vasthouden? Weet ik niet. Lekker doordacht allemaal, hè? Hé, hey, jij komt je hier met mijn zaak bemoeien, hè? Nu niet de boel gaan omdraaien. Oké. Ik word oprecht gewoon bang voor deze guy, hè. Er hangt trouwens ook gewoon heel casual een dood konijn op de achtergrond. Super nice. Mijn vraag is, waarom laat je hem niet gewoon gaan? Dat je me lekker kan verraden, zeker? Dacht het niet. Je hebt het hier toch goed? Je hebt zelfs eten. Ja, hoe verwacht je dat ik dit ga opeten dan? Deze guy is bang dat Nick hem gaat verraden omdat hij een stroper is. Maar hij is niet bang voor het feit dat hij nu letterlijk iemand gevangen houdt. Wat zeg maar eigenlijk gewoon ontvoeren is en nog veel erger is dan een stroper zijn. Een goede logica, man. Ja, hoe verwacht je dat ik dit ga opeten dan? Zonder handen? Oeh. Zullen we het eerst even los moeten maken, hè? Oh shit. Hij gaat nu sowieso ontsnappen. Ik voel hem gewoon aankomen. Oh, Nick! En hij is loose! Dat meen ik. Blijf boys! Hier. Ik zeg jullie eerlijk. Helderziend. Oeh. Daar blijven! Hey, blijf staan! Hier! Hey, Nick is loose! Oeh, we zijn weer bij het geheime Fort Boys. Oh nee, onze Gio. Waarom gaan er zoveel mensen kijken? Waarom? Oké, voor degenen die niet snappen wat er gebeurt. Er is zeg maar een livestream gaande met Gio. En hoe meer mensen komen kijken, hoe eerder hij geplet zal worden tussen de muren. Dat is toch ziek? Hanwei? Hoe gaat het met jullie? Slecht, wat moeten we doen? Die drone is zo eng. Luister. Die drone is van de moordenaar. Dus jullie moeten daar zo snel mogelijk weg. Het kasteel is geen veilige plek meer. Ja, ik kwam mezelf ook wel achter. Maar even, hè? Die drone komt nog nooit door die deur heen. Dus in principe zie je daar gewoon veilig. Of zeg ik nou iets heel doms? Hoe komen we hier weg? Wat dan? Nou, die drone zit achter de deur. Wij zitten in een kamer en we kunnen hier niet weg. Ik weet het niet. Is er geen andere uitgang? Nee, we kunnen geen kant op. We kunnen naar buiten. Naar het balkon. Ja, naar het balkon. En er dan afspringen zeker. Sorry, maar ik kan even niks voor jullie doen nu. Wacht, maar buiten kan de drone je toch juist pakken. Hé, hey, Marije en Sarah, jullie zijn dom. Ah, sukkels. Hé, hey, mijn boy Nick is nog steeds op de vlucht. Hé, hey, rennen Nick. Rennen met die dunne beentjes. Oh. Wow, hij stopt ook gewoon precies daar weer, hè. Ja, wat kan die drone? Helemaal niks. Ja, het ligt er nog. Wat is er nog? Abseil equipment. Oh, we shit. We willen abseilen vanaf het balkon. Heel veel bezoekers doen dat. Ik heb het een aantal keer met mijn oom gedaan. En we kunnen ook nog ontsnappen. Kom. Abseilen. Ik denk niet dat dat wat voor mij is. Het is die hoogte en ik heb dat nog nooit gedaan. Oké. Maar waarom blijven ze daar niet? Die drone komt nooit door die deur heen. Oh, Vinny. Met de rare stalker chick. Oh. Schatje. Hoe is het hier? Nou, wat denk je zelf?
Ja, het is misschien een beetje wennen, maar probeer het echt zo gezellig mogelijk voor je te maken. Nou, wat fijn. Ja, toch? Ik heb een lekker hapje voor je. Havermout, lust je dat? Echt totaal niet. Nou, zeg. Oh. Ik hoef jouw eten niet. Hé, hey, Vinnie, kijk uit! Maak haar niet boos! Je zit daar nogal vastgebonden. Dit valt me wel van je tegen. Ik doe echt alles voor jou, echt alles. En jij doet alleen maar klagen. Je geeft me zo'n rotgevoel. Wist je dat? Ja, ik bedoel, wat verwacht je? Je bindt iemand tegen zijn wil vast op jouw bed. Wat denk je, dat hij eens verliefd op je zal worden? Oh, gadverdamme, dat ziet er echt smerig uit ook. Natuurlijk, Floortje, dankjewel. Ik vind het heel fijn om voor je te zorgen. Heel fijn, vooral als je zo lief bent. Nog één? Ja. Hey, Vincent, veel sterkte, bro. Heb je nodig? Hallo? Steffi? Hoe is het met je? Met mij? Ja, ik bedoel, je bent wel met iedereen bezig, maar voor jou is het ook moeilijk. Wat lief dat je daar aan denkt. Oh, mensen! Ze denken ook aan mij! Met Gio gaat eigenlijk helemaal niet goed. Er kijken nog steeds veel te veel mensen. En het lukt me gewoon niet om het te stoppen. Had ik hem er nooit bij het genootschap gehad. Nee, zo moet je niet denken. Echt niet, dit is niet jouw schuld. Hé, hey, homie, wat een emoties, man. Nou, dit gesprek gaat dus even door. En dan zie ik opeens dat Rijn, een van onze verdachten, bij een van de drones zit. En daar stuur ik Steffi dus op af. En dan gaan we nu weer kijken naar Marije en Sarah. Ik durf dit echt niet, hoor. Kan jij niet eerst? Of we doen steenpapier schaar en bepalen wie erin gaat. Nee, vanaf hier kan ik je beter instructies geven. Dat kan ik vanaf beneden toch niet? Nou, klim over die rand heen. Het is alsof we een of andere stomme actiefilm naspelen of zo. Ja, maar dan met moordenaars en killer drones. Nou, hup, kom op, ik help je erbij. Marije, pussy! Pussy! Wee, hey, dit is echt de slechtste verstopplek ooit. Daar ben je. Ja. Niet handig, hè, vluchten met een gele jas. Niet schieten, alsjeblieft. Alleen als jij je overgeeft en niet weer wegrent. Ja. Ik geef me over. Niet ren weg! Je bent zo dun, hij kan je toch niet raken! Oh shit. Hey, dit ziet er eerlijk gezegd wel eng uit, man. Oh god. Hey! Oké, benen uit elkaar. Rustig aan. Waar? Dit is heel eng. Weet je wat eng is? Die drone. En die is nu dichter bij mij dan bij jou. Dus kom op, snel. En hij verplaatst. Hey, sukkels. Jullie hadden gewoon achter die deur moeten blijven. Oké, en ondertussen is Thomas bezig met het maken van een of ander wapen. Om een drone weer uit te kunnen schakelen. En daar ben ik heel benieuwd naar. Ja, dat ziet er wel cool uit. Oh, special effects. Spion. Oh, we bespioneren Rijn. Grote gaas nemen, kom op. Oh shit, boys. Pak hem dan. Bestuur Rijn de drone. Oh shit, boys. Oh, is hier ook alweer een drone? Hé, hey, die drones zijn overal! Heb jij dat geregeld? Nee, natuurlijk niet. Wanneer had ik dat moeten doen? Weet ik veel. Misschien net de politie gewaarschuwd. En dan komen ze met een drone. Serieus? Ja, natuurlijk hebben die een drone. Met de camera erin. Zijn vast op zoek naar jou. Ben je dat serieus? Oh. Hey, hallo! Hey, nee! Nou? Nee. Help me! Alsjeblieft! Kappen zeg ik toch! Oh, gaat hij weer uitschieten? Niek weet natuurlijk niet dat de drone slecht is. Nee! Had hij hem? Of was het gewoon heel scheef? Ik weet het niet. Oh shit, ze zit nog veel te hoog. Ja, goed. Sarah, die drone! Nou, kom naar beneden! Oh shit. Hey, schiet op! Oh! Ah. Ze is dood! Oh! Ja. Ik zeg je eerlijk, dat zag er best eng uit, man. Ze hing daar gewoon zo helemaal... Hey, oké, dat is onverwachts. Raak. Oh, shit. Raak. Ik heb je bewust tot total destruction. Come on.
Oh wow, hey, ze lijkt oprecht gewoon dood. Heftig. Hey Marije, ren weg dan. Ah, Dombo. Oh nee. Marije, is het gelukt? Zijn jullie uit het kasteel? Wat is er? Sarah is... Het is niet goed, Sarah is dood. Rip Sarah, man. Hey, jullie hadden gewoon naar mij moeten luisteren. Gewoon lekker in die kamer blijven zitten. Hey, wat is dit? Hamme gaat lid 1 bellen, oh. Wie is dat? Nieuws. Inderdaad. Zoals afgesproken zou ik u op de hoogte houden. Shit, man. Ik moet de verbinding verbreken. Hé, hey, dan gaan we weer. Ik snap het. Maak je om mij geen zorgen. Ik zit goed. En mocht je wat van me nodig hebben, je weet me te vinden. Als het moet, kan ik zelfs het leger voor je inschakelen. Hé, hey, wie is deze guy? Het leger inschakelen? Maar dan moet u vertellen wie u bent. Ik moet hier even over nadenken. Spreek u later. Hé, hey, wie is deze guy dan? Het gaat echt lekker zo. Dat zijn er alweer 4. En met hoeveel zijn jullie ook alweer? Alsjeblieft, stop hiermee. Waarom? Het begint net zo leuk te worden. Waarom doe je dit? Heb je al gevraagd? Het is een te leuk spelletje. Dat vind jij toch ook? Nee. Kom op. Gio in die kamer met die bewegende muren. Die muren zien er nog steeds zo nep uit. Je zag letterlijk toen hij die muur losliet het doek flabberen. Welke muur beweegde ze? Het is sadistisch. Wat ben je weer negatief? Andere mensen vinden het wel leuk. Kijk maar naar het aantal views. Ik ga straks die livestream weer openzetten. Nee. Wel. Laat hem gaan. Hij heeft je niks gedaan. Hé, hey, het is niet mijn verantwoordelijkheid. De kijkers bepalen wat er met Gio gebeurt. Niet ik. En het zijn zijn eigen volgers die hem de dood jagen. Oh, weer cliffhanger, daar eindigen we. Wow, goed mensen, dat was weer voor deze aflevering. Hé, hey, we hebben nog steeds veel vragen. Was er een de dader? Wie is lid nummer 1? En wat gebeurt er met Gio? Maar ja, like deze video als je het leuk vond. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En yo, dan zou ik zeggen later. Yo.